Nu laat ik je het roosterproces van pijnboompitten zien. Dus die zal ik even neerzetten. Nou, dit is gewoon een vrij grote pan zoals je kan zien. Ik loop hem nu al voor 4 minuten voor te verwarmen. Op middel tot hoog vuur. En eigenlijk wat je hiervoor nodig hebt is natuurlijk een pan en dan pijnboompitten. En verder heb je niks nodig. Geen olie, geen andere vetstoffen, geen boter, niks. Je kan gewoon een droge pan gebruiken. Er is eigenlijk gewoon niks erin. En dan, dan giet je wanneer de pan op optimale temperatuur is. Of de temperatuur is die jij ideaal vindt. Dan kan je gewoon je pijnboompitten erin gieten. En een beetje wachten totdat ze een mooie kleur krijgen. Dus dat zal ik nu doen. Zo. De rooster van pijnboompitten is eigenlijk dit. Dus gewoon op een vlammetje houden. En toekijken totdat ze een mooie bruine zijkantjes krijgen. En dat is eigenlijk hoe je het roostert. Dus ik zal nu wel iets hoger zetten. Nu staat hij meer rond een hoge vuur. Gewoon in beweging houden. Je hoeft ze niet op te scheppen of iets, want ze rollen eigenlijk. Dus ja. Middel tot hoge vlam. Pan erop. Pijnboompitten erin. En een beetje heen en weer bewegen. En dan wachten totdat ze een mooie bruine kleur krijgen. En dat zijn dan geroosterde pijnboompitten. En dit is dan hoe ze er eigenlijk eruit komen te zien. Mooi bruin, donkerbruin. Aan beide kantjes. En dit is eigenlijk hoe ze eruit horen te zien.